Ja, zo'n leuk idee. Die nightclub is echt super. We zullen naar Elske zitten en er is een uur filmpje over familie en vrienden. Dus ze filmen Elske en mij. En wie komen dus op televisie? Wie weer beroemd? Het is verneemd. En is nou wat om tussen Dai en Elske? Nee, maar we willen beide gewoon trom en link. Ja, dan had ik gewoon je zin om ruzie te maken. Jemig, wat ben je zo verhoren, Jorrit? Gaat wel helemaal goed? Ja, maar dan kom ik gewoon op stooi net meer wennest. Ja, ik ben eindelijk vrij. Nou, en bedankt. Zul ik dan maar fucking? Ja, ik meid ze maar een grapje. Je bent echt blond, hè? Eerst maar jaloers maatje en dan al lullig dwaan. Het is oergunstig. Maar dat zou best dus zo gunstig dan? Dat is best dat ik heel graag mooi in het hemel link. Ja, maar dan komt het ook goed uit. Doe is het familie. Maar als die gewoon even zo meldt op huis en dan komt ze dan ek. Ja, maar Hives, dat ken je toch wel? Met Hives vriendjes en je familieleden die je dan eindelijk weer eens ziet. Ja, en het grappige is, Elske en ik ben net alleen de vrienden, maar ik familie. Nou, mooi om te horen dat jullie dan in ieder geval weer vrienden zijn. Huh? Hoe kun je naar verkering gaan, als je familie binnen? Nee, kijk. Brecht, dat is zijn tante. Die is dan getrouwd met de broer van mijn vader. En Jorrit, die woont bij zijn oom en tante. Kijk, dat is ik. Ik ben bij mijn omke. Dat is toch geadopteerd? Trouw die omke. Nee, Ik snap er niks meer van. mijn adoptieouders hebben besloten om een verhuisreis te maken. En zolang ben ik bij omke wonen. Wat ik wou zeggen, ik ben zondagjarig en dan wil ik graag een feestje geven. En dan wil ik ook mijn huisvriendjes uitnodigen. En dan dacht ik, als jullie dan filmen gaan daar, dan kunnen jullie daar raden wie dan familie is van mij en wie mijn vrienden zijn. Ik vind het allemaal wel cool. Ja, super. Dan komen de protten meesten. En ik is eigen vriend. Ah, hij is dom. Hartstikke traag. Ja, precies. En Hijs, vriendjes, stelt niet voor. Mijn echte vriend staan er bij mij als ik tussen. Echte vriend krijgt net. Een echte vriend van Chinnes, door de zelfs in te wijzen. Net toch één keer met een moesklik drukken. Stelt niet voor. Ja, maar Rij is toch wel gelijk, hè? Maar als zondag stond in huis vast, ik wil een goede vriend, of net? Een gevoelig punt zeker. En dus is huis een mooi onderwerp. Diana, wat heb jij weer eens gelijk? Precies. Dus als je wil komen, dan moet je je wel eerst aanmelden op mijn huis. Stoer. Ik ben je vriendje al. Voor wat het voorstelt dan. Ik weer een vriendje. Tel tot ik. Dat is gewoon hartstikke zielig, hè? Dat bloost eenzaam en alleenig oor. Hartstikke alleen. Het is uit! Dus niet. Hé, maar moeten we niet eerst dus een taakverdeling maken dan? Ah, dat zullen we per keer wel. Toch? Nou, ik stel voor dat we ons gewoon verdelen in 2 ploegen. En dan maken we elke reportage. Wat denk je wat belangrijker is? Familie of vriend? Nee. Allebei. Ja, dat weet ik. Maar wat denk je dat Wat zei je? de meesten vinden? Ja. Oké, we vreten. Zo er binnen? Ja. Oké, we gaan vragen wat ze belangrijker vinden. Familie Of vriend? of vriend? Hallo. Hallo? Zullen wij jou wel een paar vragen stellen, Maya? Ja, dat mij feitelijk wel. Ja. Oké, wat vinden jou belangrijker? Familie of vriend? Nou, dat hangt er feitelijk heel van af. Ik ken een soort vrienden hebben met oppervlakkige contacten. Of je hebt een paar vrienden met hele goede contacten. En de familie die is wordt generaal, die is wat groter. Ontjennen, hè? Ja, goeie. Toen jou nog jonger wat wie toen belangrijker? Familie of vriend? Had ik nog een man en toen was de familie eigenlijk belangrijk. Want toen had ik ook nog een man. Mijn man is pas 3 jaar dood. Dus dan, als je samen bent, dan ligt alles anders. Familie of vriend? Familie. Wie dat ik zat toen jou jong wien? Eigenlijk wel, want ik heb een hele lieve familie, zowel aan de ene kant dan aan de andere kant. Had je ook nog vrienden? Zeer zeker. Een hele protte, vooral er in Hollywood. Wat vind jou belangrijker? Familie of vriend? Nou, ik vind familie wel, maar vrienden natuurlijk ook. Want zien familie die gaan wel eens van je weg of zo, hè. Ze gaan dood of zo, die gaan van je af. Hè. En familie hebben het vaak druk. Hè. Het is allemaal goed natuurlijk, maar
Hier zijn we elke dag bij elkaar, hè? Ja. Dus dat wordt een grote brand met elkaar. Komen er ook nog volle vrienden van Boeten het hoers naar het daar? Ja, nou soms wel, hè? Maar ja, ze worden allemaal ouder, hè? Dan kunnen ze niet komen, hè? Dat is dan moeilijker. Moeten kinderen het ook meenemen, hè? Familie of vrienden? Ik vind een familie. Dat lijkt je een beetje nijer. Hè? Vrienden is ik mooi. Hier heb ik wel vrienden. Maar ja, dat lijkt toch een beetje op een afstand. Om waar denk je nou het vaakst? Om waar veel beste vrienden? Van oude vrienden of mensen die je in de laatste 4 jaar het zin kan binnen? De oudste vrienden. Ja. Denk je, ach, heen, ik daar nou eens nog mee praten kan. Ik ben zo goed als blind. Ja. Ik heb nog heel weinig kan ik zien. En dan is het heel erg belangrijk dat je vrienden hebt. Want mijn familie is de dichtstbijzijnde 80 kilometer. Ik heb 5 kinderen en het zijn alle 5 schatten. Die hebben hun eigen kinderen en kleinkinderen waar ze voor moeten zorgen. En zul je die nog vaak, jouw band? Nee, want die studeert nog. En die zit in Zwolle. En als je eens komt, dan gaat hij natuurlijk naar zijn eigen thuis. Ja. En mis je dat dan ook? Ja, dat mis ik wel. Maar ja, wat doe je eroon? Ja. Je maakt je er maar bij Del. Ja, hè? Je kiest net in een touwmine of een versmine. Dus ik niet even nog aan kroepen. Nou, dan mag je dat nou even aan. Nou, kom maar, jongen. Dat vind ik fijn. Café P&B, Jo praten met de P. Oh, is Pier er ik? De P van Pier, dat bedoel ik toch? Hey, Jaapie. Hey Pier, hoe is het met het café? Nou, dat rint nou net zo best. Je wist wat het probleem is, Jaap. Dat drinkt net genoeg. Nou, dat komt mooi uit. U zelf die is nou hier. Toen dachten wij, misschien kunnen we bij hem in het café een feestje aan. Ah, nee, maar dat kan altijd. Wist wat, Jaap? Dan komt gewoon even een del. Dan drinken we even in en dan gaan we het er even over. Ik weet net. Eentje maar. Ik kom erop hier. Familie door de weekend, vrienden in het weekend. Ik vind vrienden belangrijker. Of net hem. Ik vind vrienden en familie liggen belangrijk. Maar eens. Mijn beb is vet cool. Nou, mijn beb is helemaal niet cool. Mijn beb is 80 jaar en die had huis. 80. Ja. Ze is 80 jaar en ze denkt dat ze 15 is. Nou, ik vind het wel cool op zich, ja. Wat vind je trouwens van ons om Koenen? Oom Koen is vet, je hebt zijn leven in de kroeg. In de kroeg, zoekt er dan Savolle? Ik denk het wel. Dat meen je eens net, dat is soms vet ongezond. Geen commentaar. Er is wel meer ongezond. Oh, jou mij maar. Telefoon. Ja, hoi, met Elske. Luister, dit is echt heel erg cool. Mijn feestje wordt gehouden in Café P&B. En mijn vader, die is nu naar Café P&B om het allemaal te bespreken. Daar moeten jullie dus nu heen om daar te draaien. En ik heb het vermoeden dat ze ook even heftig gaan drinken. Ja, baby, ik snap hem al. Hé, maar kom jij er ook dan? Ik bedoel, rood haar doet wonderen, hè? Slimeball. Ja, ik wil wel, maar ik zou nog even wat websites gaan filmen met Jorrit. Maar ik snap er niks van, want Jorrit die neemt niet op. Hé, zal ik je anders komen helpen? Dan kunnen de anderen de kroeg in. Oké, goed idee. Dan zie ik je dan. Oké, doei, huisvriendje. Doeg. Ook is het echt slimen. Komt Jorrit, hè? Die gaan leuk, hoor, Joontje. Ja, gaat wel terug. Precies meer van mij vrede. Help me dat. Een boom. Een stamboom, geniaal. Genealogie. Oké, nou dan voer ik hier even je naam in. Oké, dus Elske. Elske Dijkstra. Je weet gewoon mijn achternaam. Ja, baby. Hé, zou ik er ook tussen staan? Ik heb tenslotte ook rood haar. Ik hoop het niet. En als dan alsjeblieft heel hoog en niet bij mij in de buurt. Hoezo? Gewoon. Wat is het verschil tussen familie en vrienden? Nou, misschien dat je met je familie eventjes wat closer bent. Ik vind dat Jaap de laatste tijd z'n volle drinkt. Hij is zo afwezig. Ik snap net wat er mooi mis. Hij is zo sluiten. Nou, dat vind ik van Pier nou ook. En wist je, het café rint nog van je meter. Maar de tafel is wel altijd leeg. Hoe vies die? Drank en man, dat is een menhouder. Hey, daar is Brecht. Hey, de naaie Linkploeg. Hoi, ik ben de man van Els. Hoi, Ik ben de man van Jorrit. Ik ben de man van Jorrit.
Ik ben een man van Jorrit. Ik ben een man van Jorrit. Geachte heer Jorrit van der Zee. Een kleine 10 jaar geleden is bij ons op kantoor de nalatenschap van wijlen uw moeder in behandeling geweest. Uw moeder had, zoals u wellicht weet, een testament. In dat testament heeft uw moeder haar wens opgenomen dat u 10 jaar na haar overlijden haar dagboek in bezit krijgt. Nu de 10 jaar zijn verstreken, bent u rechtmatig eigenaar geworden en kunt u het dagboek bij ons op kantoor afhalen. Dus, je bent met de eerste opnames aan de gang. Ja, en we willen graag filmen in je café. Bij u is waarom? Nou shit, Gito, Jorrit en Elske. En we filmen gewoon alles wat erbij is, dus echt het café. Want Elske die zo'n feestje aan. Hey, Jim jij er ook bij. Dus maar we Jim wel even filmen? Ja. Maar dat nou met al die blaadskippen, dat steert toch net van? Juist wel, hoe normaler, hoe beter. Krijg ze bij heer of man bij het hond. Ja, waar heen je me door? Nou, ik stel wel wat vragen. Ja. Hoe lang bent Do en Piero samen? Te geren. Meer dan 30 hier. Nog steeds verliefd? Verhelen? Het zijn ups en downs. Oké, de waren? De wieren, Pier, ja. Wat Goeie zit er nou? seks? Oh, jongens, maakt het nou sa? Wat een brutaliteit. Ja, fine kijk. En Joost is dus ook wel zo fatsoenlijk, Marije. Nou, sorry hè. Yo. Yo! Ik hoop je toch net dat ze samen hun programma's maken willen. Wat een brutaliteit en wat een dondersting dat ben. Ja. Goh, en mijn Fries, die met nou een AVO-cursus. Nou, ik vind het ik maar niet. Dat is een goede messenslavernij hoor. Alweer. Doe zit nou gewoon ohne groen. Hey jongens. Hey. Conciërge Dijkstra? Wat doe jij? Joje! Hey Marije. Ze is maar dood hier, we ben hier net op squallen. De kriekers die is eraf hier. Oh, dus deze keer hoef ik net plein aan te vaaien. Nee, maar dan kerst ik je wel even onfeieren, ja. Ja, maar dat is hier al hier bier. Maar maar we Jim wel filmen, want het gaat de familie en vrienden. En Jo bent toch de broer van Pier? Nee, maar ik denk dat ze nou beter net filmen is, want ik loop net zo drooien met de kop goed bij binnen. Maar sterren wat het saai. Ohne barn. Film je maar raak hier. Ja, zij is ja. Jongen, het gaat helemaal niet om die. Het gaat om Jaapio en mij hier, want wij zijn een familie. Dat is het derde wiel aan de wagen. Ohne wijn. Ja. Ohne wijn. Jij zeurt, ik lach en we praten tot de morgen komt. We vechten, hopen, dromen, drinken. Met jou is vriendschap toch het mooist. Ik wist helemaal niet dat jij zo poëtisch was. Och, ik heb mijn momenten. En wat voor momenten zijn dat dan? Momenten zoals dit. Oh, Hey, wat is er? kijk je met die praten? Ja, prima. Oké. Zal ik maar even gaan dan? Ja, doe maar. Zit je dan in het honk? Ja, is goed. Nieuwe vrienden bij zilver en oude vrienden bij van goud. En waar hebben we hier? Ik ben Diana. Maar wil je hem wel wat vragen stellen en wat filmen? Hoe film je maar raak? Ik zou de vragen stellen. Wat ben je eigenlijk aan het doen? Is dit pesten of joker? Is dit het spultje net? Poker je! Zie maar het antwoordje. Nou ja, wij ben hier dus aan het pokeren. Hè? Dat is toch wel om mijn pokerface. Dat neem ik wel pesten, ja. Kop van de. Maar om Koen hier even bij, want dan kan ik beter filmen. Hoe lang ben je al samen? Te geren. Ja. Brecht en ik? Nou, meer dan 30 jaar. Oké, en ben je hem nog steeds verliefd? Verhelen heet dat. Verhelen? Brecht en ik? Ja, smoor. Oké. Smoor verhelen. Ja. En Dus daar best ik een beetje het traditioneel onder wijn. Dat viel ik me ook heel vaak. Maar het is van hoes. Wat dat betreft is het maar goed dat Gelen nog bij me bent, want anders zie ik je nog volle vaker was, denk ik. Nee, ik maak nog maar een hoes. Nou, ik ga nog maar op hoes, omdat ook komt ik zei, ik hel je Chinees. Oké, om Koen. Hey, voorzichtig erin doen, hè? Ja, op automatische piloot, hè. Yo, rennen maar in huis. En je maakt je skam je. Hoe oud ben je?
Dan praten we drank, laten we dit maar uitzenden op televisie. Alcoholmisbruik binnen families, krijgt wat. Aste me nou. Dat wordt erin, oren. De paarden op de laden. Hey Diana. Hey. Ja, alles goed, meid? Ach man, ik ben vet heel in het café. Jemig. Echt weer. Die Jaap en Pier en Oene. Echt de hele tijd dom praat, al de machtig jong. En opscheppen hoe te het rieden. Ach ja, ouders. Eerst denk je dat ze alles weten en nooit fouten maken, maar langzaam maar zeker kom je er wel achter dat zij ook maar wat doen. Dat stond gewoon echt nergens op. En maar soepen, en maar razen. Wat dat betreft hebben wij nog heel wat in te halen. Ja, no. Leef Dodi maar uit op Elske. Haar feestje. Ja, baby. Elke zal hij hier vieren in Café VMB. En dan komen die nieuwe linkers erbij, die zullen us dan ik filmen. Als haar hart mem. En ze hebben Pier en mij ik al filmen. Wat vies ervan? Ik heb minder leuke ervaringen, maar Link. Die nieuwe linkers wonen dus ik filmpje. En zo brutaal, Jaap. En krijg nou dat het op de televisie komt. En het ene Famke, die Marije, die wie is zo brutaal en van die rare vragen door seks en weet ik het wat. En het cameramannetje maar looitje. Die echt net normaal, Jaap hier. Zelfs Giel die stier er wat stom bij te geniezen. En die teut Hola, die Marije, nou die ging echt te vier. Je is sprake van een generatieconflict. Ik bedoel, dat was te oorbrekt. Daar heb ik jou les van. En trouwens, ik vind die Marije spontaan, grappig. Dat is mijn leidje. Marije, die had al heel wat straf van mij gewoon op squallen. Het is een poor Westvamke, hè? Als het maar wist dat ik er net om mooi werkje had het sa maar. Ik zit ze Jorrit zeggen dat er maar met haar praten moet en ze maar dat zoks net kan. Wat is Jorrit ijs? Wat is dit? U is met wat een dijboek naalitten. En nood het zien in is, mij het opheljen. Ik zou het ophalen. Maar misschien wel ook heel nooit wit wat erin zit. Ja, maar je bent toch nieuwsgierig? Maar ik bang. Waar weet wat erin zit? Ja, maar je hebt het recht te weten. Een rjocht, maar dat is toch geen plicht? Hey. Hey, is alles goed? Oké, jongens. Jorrit die wil niet gefilmd worden. Ja, hij heeft er zo zijn redenen voor, maar daar wil hij even niet over praten. Maar we hebben dus een andere invalshoek nodig. En dat huisfeestje, dat gaat ook nog even niet door. Waarom niet? Om Jorrit? Huh? Wat is er dan? Mij vind ik hem zeker net, hoor. We vinden het zeker te brutaal. Dat weet ik. Nou, die Brecht die vond het dik al. Die Heiden die vonden het ons wel leuk. Ja, die Heiden wie in een stijl iets bijen. Oké, jongens. Even bij de les blijven, oké? We zoeken dus iets nieuws over vriendschap. Hé, ik weet wel wat. We ben hier dus bij een jongerenkate en we stellen hun even vreetje wat ze nog belangrijker vinden. Familie of vriend? Vrienden. Zou ze onder allebei niet kunnen. Nee, en waarom net? Nou, het zijn toch wel belangrijke mensen hè, in je leven. Ik vind vrienden wel goed. En waarom vind je vrienden belangrijker dan? Vrienden heb je zelf gekozen, familie ben je bijgekomen, gedwongen. Dus, Ik denk vrienden, omdat ik daar al heel wat mee maken heb. En dat is ik zelf koos, die vrienden uiteraard. En op een lange termijn heeft ik nog wat om. Want familie, ja, dat je toch allemaal wat verslapt dat denk ik op een lange termijn. Ik denk familie. Familie? Ja, je bent door je familie opgegroeid, zeg maar. Ja. En eigenlijk, ja, ik ben meer bij mijn familie dan mijn vrienden eigenlijk. Bij mijn gezin, zeg maar. Bij mijn ouders en mijn broer. Dus dat, ja, vind ik wel heel belangrijk. Ik Ja. vind dat echt iets is voor meisjes of zo, dat die allemaal familie belangrijk vinden en jongens dan vrienden belangrijk. Nou, ik denk degenen die nu geïnterviewd zijn, zeg maar, dat die gewoon echt een hele goede vriendenband hebben. Maar jij hebt ook wel mensen die zeggen van, ja vrienden, dan ben je daar je hele leven bij en dan trouwen ze en dan zus ze nooit bij. Ja, dat juist wel is, ja. Maar ik hoop je tenminste dat wij dat net hebben, mooie vrienden.
Wat is het verschil tussen familie en vrienden? De gezelligheid, denk ik. Ja, mijn vriend, en daar ken ik alles kwijt. Ik heb altijd gezellig met vrienden. En tussen heb ik vaker nog ruzie. Voor mij denk ik dat ik met mijn vrienden echt lol kan hebben, zeg maar. Zonder dat ik ergens om moet denken. Deze groep die hier zit, die is gewoon heel hecht. Dus ik denk sowieso dat deze jongens die wij gewoon naar je filmen, dat die gewoon voor hun vriend kiezen, omdat ze gewoon een heel goede band hebben elkaar. Het ligt er ook net aan wat je met elkaar hebt meegemaakt. Dus als er nou wat heftigs bij ons gebeurt, dan zijn we betere vrienden. Altijd. Oké. Jana, wat ben je aan het doen? Dit is geen limonade, meisje. Jana, dit is 37,5% rum. Diana, ik meende dat jij niet zo van de drank was. Toch? Zullen we dat maar niet doen? Hè? Ik heb geen zin om je naar huis te tillen natuurlijk. Nee, die is van mij. Circle, betekent nou? Zit water in je. Link.